De strijd om de 5e en 6e plaats ging tussen twee Nederlandse ploegen, Hershey VNL en Quantum Blauw-Wit. Blauw-Wit, hoe kan het ook anders, in het blauw en witte tenue. Hier een afstandsdoelpunt van Klinkers, een van de jonge talenten bij VNL. Beide teams hadden vooraf al rekening gehouden met een lage klassering bij deze handeldagen. In de Nederlandse competitie lukt het allemaal ook niet zo heel erg best. Maar dat heeft te maken met die verjonging. Hier zien we een actie van Ashwin Versteegden. En doelman Last weet op het laatste moment nog in te grijpen. U ziet de lop. De bal schuift door, maar net geen doelpunt. Stand blijft 22-18. Dan Blauw-Wit. Met hier Haarbraken. Een van de oudgedienden. En dat doelpunt betekent 22-19. Linkeropbouwer bij VNL Jan-Willem Hamers met de nummer 9 hier vooraan. En een routinier. Dat blijkt misschien hier ook wel. De tang van de knakworstenman. Twee verdedigers sluiten zich om hem heen en natuurlijk is dan een strafworp. Klaus Veerman tegenover doelman Last. En dan is de stand 23-19. Veerman Volendammer in Geleense dienst. Klaus Veerman, de stand 23-19. Nummer 4, Richard Soré, een van de jongere spelers bij Blauw-Wit. En dat is natuurlijk een vrije worp. Kom Gert, schuif hem naar voren Gert. Ronald Haarbraken met deze poging. En dan VNL in de breakout. En dan is het Celse ook weer een jongeman. En die scoort 24-19. En wie dan die wedstrijd om de 5e en 6e plaats gaat winnen is natuurlijk duidelijk. Hershey VNL. 24-19 in het voordeel van Hershey VNL. Vrije worp. Haarbraken naar Soré. Die speelt door naar de hoek, naar Jansen. En de overtreding, nou ja, het zou een vrije worp kunnen zijn, het zou een strafworp kunnen zijn. De scheidsrechters besluiten tot het laatste. Boers in het doel voor VNL. Haarbraken met de mogelijkheid om zijn 11e doelpunt te maken. En dat doet hij. 24-20. Het 11e doelpunt van de nummer 11 van Quantum Blauw-Wit. De stand 24-20. En dan zijn er ook 45 seconden te spelen. VNL probeert het freewheelend af te sluiten. 24-20 is natuurlijk meer dan voldoende. Paul Kikken. En dan Paul Verjans nu in de bal. Probeert het heel mooi te doen. Maar krijgt niet meer dan een vrije worp. Paar grote passen. Krijgt niet meer dan een vrije worp, zei ik. En ik bedoelde, krijgt een strafworp. Het lopje van Haarbraken, u zag het mislukken. Boers stopt de bal. Maar een al te geweldige lop was dat natuurlijk niet. Wat een lop wel kan zijn, laat Verjans hier nog even zien. Kijk eens. 24-21. Eindstand. Hershey VNL voor 5e, dankzij een 24-21 overwinning op Quantum Blauw-Wit, dat zich dus klasseren als 6e.